Ik ben Simga Versluis en ik sta hier namens kindercomité Sint-Pietertjes bij het dorpshuis in Nieuwvliet. Want vandaag hebben we hier het Oktoberfest. Dit is onze herfstactiviteit dit jaar en we gaan allerlei spelletjes doen die een beetje bij het thema passen. Zo gaan we een bierpil schuiven, worsthappen en we hebben een rodeo-stier waar de kinderen zo lang mogelijk op kunnen proberen te zitten. In januari hebben we onze volgende activiteit. Dat is Who's Got Talent. En dat is een soort van talentenshow waarin de kinderen hun kunnen laten zien wat ze allemaal in huis hebben. En dat zal zijn op 25 januari, ook weer in het dorpshuis in Nieuwvliet.